zit nog bij de aankomst van die vrachtwagens, hè? Okay, dat alles dus op één kapot terecht te kunnen. Ja. Hoe gaat dat? Want ja, ze komen bewolken van in die hier en nu maar op. Wie heb in de garage al containers staan? Ja. Dan nemen we containers. De vervoerder die gaat er naartoe soms. Die komt een begeleider, die gaat mee met de chauffeur mee. Dat er onderweg de doen begeleid wordt. En men mogen ook proberen geen fraude te laten plegen natuurlijk. Ja. Dat is wat met die mannen gebeurt. Die jagen naar de vereniging toe. Die kijken hoeveel volle mannen ze hebben. Die liefhebbers van die vereniging. Zet die volle man in de auto. Pak ook zoveel leerlingen voor u. En dan gaat hij naar de volgende vereniging. Ja. Pak hij ook de mannen op. En, dan gaat hij, en zo maak je een ronde. En zo bent er vier auto's apart. Nou, die vier auto's, die hebt dan die doelman wel opgehaald. Die komt dan later op de avond door in de garage aan. En nou, dan in de garage, dan naar meug. Of één auto die, of twee auto's die, of drie die, die moeten dan in de pak komen en dan gaan ze een bepaalde tijd naar de lastplaats. Ja, en dan krijg je dus automatisch of hoor je bel of hoe gaat dat? Hoeveel heb je gekregen vanuit de regio? Ja. We zitten s'avonds, het zijn we een uur of 8:30 in de garage en dan vanaf 8:45, dan 9:15 ongeveer, 9:15 in die buurt, ja. Kunnen ze bellen naar de garage toe, het aantal man die een vereniging heeft, deurgerecht naar de garage toe. Dat is het aantal man, het, de restman, als je restman hebt, en het aantal doen. Dan weten wij al in de garage, tellen we op hoeveel mannen er zijn en dan weten we al hoeveel containers als ze deur houden. Dat is ook makkelijk voor de vervoerder. Ja. Die gaat onderweg, die gaat erin, dan bellen we naar de vervoerder toe. Vanavond heb je drie containers nodig, of je hebt twee containers nodig, of trucks van hem dan. En dan kan hij er rekening mee houden dat hij twee trucks van hem met twee chauffeurs. Zit zo'n wagen altijd vol? Oh, niet altijd. We proberen wel zoveel mogelijk, daarmee pakken we ook altijd in. En als niet in de pak, niet eenmaal vol hebt. Dan kan wezen dat we er nog wat oppak in zetten, als die ze niet al kunnen. Dan gaan we er zetten of anders toe. Ja. Dat is regio 3 of 4, die nemen wij dan ook mee. Ja. Ja, om zo veel mogelijk de kosten te besparen. Of als wij er wat over hebben, die brengen we naar zetten toe. En die kunt dan met hun mee. Oh ja. En hoeveel zit er in zo'n vrachtwagen? Ja, op het ogenblik. Met die jonge doem doen we 25 doem in de manden, dus er zitten er wat, qua aantal wat minder in de hoop dat ze wat meer jonge doem overal, want de verliezen van de jonge doem bent nog wel eens aan de overkanten. Ja. Maar normaal zitten er 31 doem in de manden, normaal, en dan zitten er tussen de 5,5 liefst doem, maar zoveel is. Ja, is wat, hè? Ja, zitten er in de ene container. Die, ja, hier heb ik wat mensen die zeggen, kan er toch die beest wat mee en... Die moet een hele reis maken, hoe zit het met eten en drinken, hoe werkt dat? Ja, die doen, de wagens die hier, er zit een grote tank onder, die vullen we hier met water. Er zit ongeveer 1000 liter water in. En dan kunnen ze bepaald, altijd keer lichter hoeveel doen, maar in de goten, die lopen langs de manden, aan de binnenkant van de container, kunnen ze water geven. Stort ze langer, zeg maar dat ze donderdags of zo weg gaat, neemt ze ook nog voer mee. Dan houdt ze voer in die container, dat je die doel moet kunt voeren. Maar die vrachtwagen, die margarine, die chauffeur, die margarine, 4 uurtjes achter elkaar. Dan moet hij 3 kwartier rusten. En in die 3 kwartier dat hij rust, zet de jongens de deur namen weer open voor ventilatie. Normaal is dat de ventilatoren dan die de ventilatie doen. Ja. En dan op dat moment dat ze stil staat die 3 kwartier, geeft ze die doel ook nog weer water. Dat die doel nog weer drinken kunt in die 3 kwartier. Voordat ze naar de lustplaats gaat. Ja, ja, dus alles is gewoon goed voorbereid. De verzorging zo goed mogelijk voor de doem. Ja. En wat spullen lust, dan kom je ook weer aan het leuke. Als ik naar vroeger kijk, dan kan ik me nog eens herinneren, een bekende naam hier uit de gemeente Oldebroek. Die kreeg de doem in, die lang altijd op gres, verplicht op gres, wacht. Dat is tegenwoordig niet meer zo. Ja, nee, niet zo erg. Dat is niet zo erg meer, nee. Je weet nou ongeveer een bepaalde tijd, als alles normaal, de vlucht normaal verloopt, ongeveer wanneer ze weer komen. Maar eruit nu weer, je hebt contacten nu veel weer met elkaar, hè. Je weet nou, in Harderwijk valt de doel zo later. Dan belt er al iemand naartoe, of die belt hier naartoe. Ja. In Neunspeet valt de doel zo later. En dan rekenen ze uit van, hij moet nou ongeveer zo laat hier weer. Dan met Neunspeet had hij 10 minuten, een kwartiertje later. Maar hier ook weer, dan stort ze kloof weer de doel. Jongens, die doel komt dus waar dan. En dat giet ook zo rond. Via de bakjes,
Maar ze hebben tegenwoordig bakjes, ze hebben zeer bakjes. Ja. Ja, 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 ja. Daar staan we in contact mee. Ja. En dan, de doet ze in de wezen, ja, dat doet ze in de wezen. Die lopen op zo'n bakje. Ja. En dan op een gegeven moment dan, jullie, ik heb een doeven, hoe laat? Zo en zo laat. Nou, dan weer een andere, hij heeft er al hier. En dan komt er zo meer die een doeven hebben en die dan. Ja, zoals ze contact met elkaar. Dat is wel mooi, hè, als ze contact met elkaar. Ja, ze zitten nu mooi in huis eigenlijk. Ja. Wie de zeugde op zeebakken? Ja, als, ja, maar de meeste hebben gewoon in buiten staan, hè, of in de schuur of zo. Ja, dat is een mjörnkant, hè. Ja, ja. Dat is een mjörnkant. Ja, dat is wel leuk. Dat is wel een heel andere oplossing. Ja, heel andere, het is allemaal veranderd bij vroeger, hè. Ja, maar heeft het te maken dat ze ja, bestuurlijk gezien en internationaal wat sneller op papier moest komen? Of ook met een moderne techniek? Oh, ja, dat is zo een keer iemand die zegt van, jongens, je kunt wat bakjes neerzetten en dan kunnen we contact met elkaar hebben. Dat is niet over een grote afstand, hè. Nee, het is allemaal hier in ja. De omtrek. Je hebt allemaal een klein mobiel antennetje staan en dan kunnen ze elkaar ermee ontvangen. Ja, wie waren lekker in voor de interview een koffie drinken. En terwijl we samen zo over die communicatie. Ja, de duivenspot. Die heeft heel veel geschiedenis, ja. Zeker om van verleden, ja. En dan de moderne techniek. Wat is het verschil tussen het teletext halen en op de uitslag in de kranten? Ja, iedereen kreeg niet de stentor, zeg maar, die hier op de Zwolse krant in toe was, die leest iedereen niet. En als je nou een teletext haalt, kan het heel Nederland kan lezen. Zelfs in het buitenland kunnen ze het lezen. Ja. En dan zeggen ze van, die staat ook weer op teletext, die zal toch wel goede doen. Maar dan ziet het telkens weer op. Maar kan elke duivenliefhebber deelnemen ook aan autovlucht zoals ze dat doen? Ja, in de afdeling wel. Als de afdeling een autovlucht organiseert, kan er iedereen aan meedoen. Want we hadden een winnaar in Nijverdal, die had dus, die wordt nummer 1. Ja. En is dat totaal gezien over heel Nederland of? Die heeft de prijs van, dat is een internationale vlucht, ja. Daardoor kan ook buitenland aan meedoen. Ja. Internationaal, die kunt er ook aan meedoen, België en zo, en Duitsland kan er ook aan meedoen. Ja. Maar voor nationaal, zoals Nederland, ja, zit die bovenaan. Dat is die 1. Ja, en dan en daar kun je dus knap wat mee verdienen. Ja, ja, waar ik knap verdien. De verdiensten erin valt nog wel mee, hè. Er is tegenwoordig niet meer zo van dat je zo graf in verdient in de duivensport niet. Moet je dan een grote liefhebber ben om dat te kunnen halen of te brengen? Nee. Of geel van heel klein gebied? Een grote liefhebber heeft iets makkelijker, die kan wat meer doen mee doen. Als ik als kleine liefhebber zeg maar door een paar doen mee, ik heb niet meer dan Barcelona, maar een paar meer doen, dan zeg maar 2 of 3 doen zou ik dan mee kan doen. 18 ervoor hebben. Maar een grote liefhebber, dan is hij 10 of 15 mee. Dus die heeft iets meer kans om een eerste te krijgen als een kleine. Maar een kleine kan hem met één doelvoer kunnen winnen. Hè? Ja, het is dus niet zo van. Eén doelvoer kan hem winnen. Een liefhebber met heel veel geld, laat maar zo zijn. Die hoeft niet altijd de winnaar te winnen. Nee, dat hoeft niet, nee. Nee, nee dat is volstrekt niet. Een kleine liefhebber, die kan altijd ook een grote prijs winnen. Maar wanneer heb ik een beste doel? Ja, wanneer je een beste doeven. Die beste doeven die kunnen voor de dag als ze goed vlug. Als ze veel eerste brieven vlug. Als ze nationaal of internationaal de goed brief vlug. Dan heb je een beste doeven, want dat worden lezen. Hè. En dan zeg je, dit is een goede doeven. Maar het is wel heel typisch, ik vind dat ook wel leuk. Dan kiet ze in de lui en dan zegt ze, er komt een witpen aan, een mooi plaatje. Ja. Maar hoe kan je die doen zo snel? Ja, want jongens, die kennen gewoon de doeven en dan weten ze de ringnummer. De punten wat die weten, dat is zo goed, jong. Dat is onvoorstelbaar. Maar een witpennen kunnen we zien. Die hebben een witte pen in de vleugel, dat is een rondrij, oh, witpennen. Ja. Of dus een schalie, of kun je meer zien in de lucht, of een bonte. Of, dat is wat te zien. Kun je dat er zelf ook weer halen? Nou, ik ben er niet zo druk mee dat ik dat er allemaal zelf in kan halen. Want aan mijn zoon heb je die jongens wel. Die kunnen het wel zien. Ja, die, als je dan zo op de kleppen valt, dan zeg je, oh die heeft dat nummer, oh, die heeft dat nummer. Ben die jongens van kindse van de bij betrokken bij die jongens van ons? Ja, die hebben altijd bij geweest, altijd. Ja. Die hebben altijd bij de doen. Zoals dat nog niet. Die hebben altijd bij geweest, die hebben altijd degene die heeft,
kunnen ze maar 11 niet direct, maar je hebt wel al die bieren lopen, ja, altijd. Ja, heb die de ringperiode nog een beetje meer maken of ben ze in de moderne wereld gekomen? Dus nou, meer in de moderne wereld. Hè. Je hebt nog wel eerst de klokken meegemaakt. Die waren hier gewoon iedereen aan de klokken. Hier zou je de benzings met de oude kasten en later is dat plastic kasten. Toen bent het elektronische klokken gewonnen. Toen kreeg je geen met de chromatieken, dat was helemaal niet. Chromatiek was een dat was een klok, een mooi klokje, daar kon je de ring zo in doen. Maar vroeger moest je op de ring nog in een busje doen. Ja, hè? Ja, in een busje en dan in de klok. Er zat een klepje op de ring en dan constateerde je heel snel. Toen bent de elektronische gekomen, junior kwam elektronisch. Ja, dus zo verder ontwikkeld. Toen moest je beginnen met het systeem. En het systeem, ja, gewoon. Het einde is misschien nog niet in zich. Nee, nee. Er komt misschien nog veel meer aan. Dat kan, want de Unicon systeem is voorbereid op dat je via GPS de Doom gewoon dik kan geven. Ja. Nou ga je naar de vereniging toe, dan wordt de module inlezen in de computer. Dan wordt die deur gevoerd naar CompuClub die de uitslag maakt en dan krijg je de uitslag van. En in de vereniging maakt ze zelf ook al een uitslag. Ja. Ja. Maar straks, er zit altijd nog wat tussen, naar de computer toe. Zeg maar dat doorheen met vertrouwde mensen, er kan altijd nog wat gebeuren, laat maar zo zeggen. Ja. Maar dan, via GPS, geef rechtstreeks naar de rekenaar toe, dan komt er niks meer tussen. Maar dat is voor de toekomst. Ja. Je veel liefhebbers bent ook weggevallen. Wie zegt dan vaak het moderne systeem? Heb je het gevoel wel eens dat je zegt, het moderne systeem heeft eigenlijk een aantal duve liefhebbers weggestuurd omdat ze het niet leuk meer vinden op deze manier? Die punten wel. Die punten wel, die hebben gezegd van ik doe het. Die hebben ook nog geen systeem met keur, oude mensen. Die willen altijd nog een klokje. Ja. Die bent nog niet met nieuwe meer van. En in de vereniging is het ook minder geworden, is het echt minder geworden. Ja. Vroeger, dan ging je naar de vereniging toe, kwam je de doem, iedereen de doem, moest je klokken allemaal afslaan. Ze zijn allemaal gezellig bij elkaar in het lokaal. Yes. Allemaal om 8 uur was het 1, 2, 3, bam, allemaal die klokken afslaan. Ja, dan heb je een band met elkaar, hè? En dan heb je een hele band met elkaar. Ja. Want je bunt er ook allemaal, want dan heb je geen klokken. Nee. Nou, dan ga je nog iets voor de doem draaien. Dan kom je zaterdags, een bepaalde tijd spreken weer af, weer in het lokaal, zitten ze allemaal in het lokaal met de klok. Ja. Zitten allemaal te wachten. Toen had je ook nog geen computer, werd door iemand de eerste 10 echt moeten rekenen, op een klet, iemand kwam weer alleen, die 1, die 2, die 3, ja, en dan weer zien erin. Maar nou is het, van, je komt naar het lokaal toe, je geeft de klok of de module af, gaat ze naar huis toe, ja, en dan komt ze een uur of een half uur later, komt ze weer. En dan is de uitslag alles klaar, die ligt op tafel, kunnen ze de klok oppakken, de module pakken en ze kunnen dus. De gezelligheid is weg. Ja, de binding met elkaar is verdwenen. Die is. Een enkele die nog die gezelligheid wil, die blijft van hem zitten, maar dan bent er altijd dezelfde en altijd met een paar. Ja, ja, dus die verandering heeft toch wel enorme onrust, het zijn Duidelijk. Heeft een grote invloed in de gezelligheid, in de lokaal. Ja. Ja, toch wel, ja. Nu, de toekomst is erg zo mooi, er zit nog wat tussen die GPS, dat gaat daar ontwikkelen. Hebben jullie door ook weer eens vergaderingen over met je handen, met al die rayon, over hoe de toekomst ziet, met gewoon zie je die duur? Nee, dat ging gewoon buiten de zomer. Die contacten zijn allemaal met NPO. De overkoepelen gaan, die hebben allemaal de contacten met de systeembeheerders, ja. Die systemen maken van dit verandert of dat verandert, of er met software in veranderd wordt. Dat ging allemaal via het NPO. Je kreeg alleen maar een bericht van een andere software in, als er gewoon nieuw zou. Maar verder zei je door geen contact mogen. Nee. Nu heb ik, laat zo zeggen, ik heb jonge zeunen, die gek van doen. Hoe is het makkelijk te beginnen? Is dat betaalbaar? Hoe moet ik het zien? Wat voor kosten ben je dan kwijt? Als je eenmaal opnieuw wil beginnen, dan begin je eerst met een hockey. Je begint eerst allemaal met een klein hockey. Ja? Ja. Jonge doem is laten komen. Je hebt liefhebbers, die willen een jeugdliefhebber. Graag jonge doem moet heen, maar je wil graag jeugd erbij. Dus daar beginnen we mee. Komt er nog een jeugd bij? Enkels, komt er een jeugd bij. Enkels,
Ja, enkele keer is er nog wel iemand. En de ouders die zeggen van ja, je mag ermee beginnen. Wie stort er wel achter. Maar de ouders moeten erachter staan, hè? Ja, ja, ja. Want de kinderen kunnen niet bekostigen. Nee, nee. Dus die ouders moeten erachter staan. Dan is het nog wel eens zo, dan heeft ze geen klokken. Of dat is een mechanische klokken, een computerklokje. Of je hebt tegenwoordig ook al verenigings door mensen in de stopbund en door het systeem van de vereniging bent. Dan zeg je tegen de kind, hier jongen, en je systeem van de vereniging, doe mij mee beginnen. Ja? Dus dat vind ik geen hartstikke mooi. Dus die kosten even dan ook al niet. Dan is het opzakelijk, is het dan geen hukkie, geen voer en dat soort dingen. Ja, ja en dan, het is ook wel typerend, als de oudere nieuwbouw die al, dan is er weer op de ruimte. Ja. Maar de nieuwe nieuwbouw, dan, ja. Ja, dan kan net het thuis zo liggen. Ja. Maar dan een hukkie plaatsen, dat wordt zeer moeilijker. Ik heb wel coördinatenprikken geweest. Ja. Dat is dan de coördinaten voor de afstandberekening. Ja. Nou, mensen dan twee kliniekogels aan beide kanten op de veranda staan. Ja. Om een paar duurtjes te hebben, om toch maar mee te kunnen doen. Ja. Of achter thuis een kind een kliniekogel, of een heel klein hukkie met een paar duurtjes erin, ja. Om op te vliegen. Dat is het begin. Ja. Ja? En dan hoop ze. Dat ze later wat groter kunnen, dat wat groep. Ja, iedereen heeft de ruimte in de verre. Nee. Het is jammer genoeg niet tegenwoordig. Nee. Henk, je bent een actieve man. Je zit in een commissie. Wat voor overvloedspullen ben je erin? Ja, wat is overvloedspullen? Je doet de meeste dingen doe gezamenlijk. Hè? Je bestuur doe je allemaal gezamenlijk. Je bespreekt dingen gezamenlijk. Het vervoer, de vervoerscommissie, doe je gezamenlijk. Je doet alle dingen waar je gebeurt. Maar als je in de garage bent, bij wie je van spreken, dan lukt er iemand die heeft een de leiding. Want als je achter dat niet is, dan wordt een rommeltje natuurlijk. Hè? Ja. Je moet wel een leiding hebben van, jongens, dat gebeurt en dat gebeurt en dat gaan we doen en dat gaan we doen. Ja. Want als je allemaal door elkaar loopt, wordt het niet wat. Nee, ik ben meer een coördinatie, man. Ja, ja dat, en dat vind ik ook wel mooi. Ja. Dat was ook ja. Beroep in het verleden nog, en hoe het dagelijks werk. Ook dat nog, ja. Ja, dat klopt. Dat is wel weer leuk altijd. Veel ja. Van die mensen. Die hebt vaker bij een vereniging ook weer een bepaalde functie, hè? Dat komt dan terug, hè? Dat ja. Komt dan een beetje ja. Terug, omdat je er dan hebt. Ik heb zelf 30 jaar bij een bedrijf geweest, ook dan een heel opzichter geweest, hè? Ja. Nou, en dan leer je dat wel een beetje. En dat neem je dan gewoon mee. En als het nodig is, ja, je moet het willen natuurlijk, dan help je er dan mee, ook in de duivensport. Ja. Maar heb je bepaalde mensen nog op papier? Dat zegt van, dat willen we nog wel eens gerealiseerd zien in de toekomst. Als ja, die bent er altijd natuurlijk. Hè. Je hebt altijd wat wensen. Ik probeer altijd voor u te denken. Maar het is niet gezegd dat het altijd voor... Kijk, man, een liefhebber, als je een vergadering hebt, er zit een bestuur, maar uiteindelijk de liefhebbers, de besturen van de vereniging zitten door op de vergadering. Ja. En die vergadering gaat in de vereniging, die neemt de voorstel van de vereniging door naartoe. Uiteindelijk de vereniging beslist wat er gebeurt. Ja. Want we hebben de overal speelders. En dan als de hele vergadering zegt wie bent ongeveer, dan gebeurt dat. En dan gaan we hier bestuur gaan we proberen u te voeren als het mogelijk is. En dan zijn we natuurlijk altijd weer natuurlijk. Maar het wel mogelijk weer. Ja, want de leden zullen natuurlijk met een aantal suggesties komen en zeggen, kan dit of kan dat niet gerealiseerd worden? Ja, dat probeer je dan. Ja. Je neemt alles mee wat mogelijk is. Ja, en als dat kan, dan gebeurt het ook. En wij als regio nemen het ook wel weer mee naar de afdeling toe. En de vereniging zelf neemt het ook wel mee naar de afdeling toe. Nou, dan zit de afdeling is er ook over bij. Of het kan en of het mag. Dat moet je ook maken natuurlijk. Hè. Ja, ja. Dat mag ook niet meer zo, maar je mag niet meer zo. Met een auto verdoen moet je niet meer wat wegjagen. En bij een lusje van even nodig. Ja. Je mag niet zomaar zo erg staan, dan gaan we lossen. Ja, ja. Ja, dan kom je tot zorg aan de duiven aanschaffen, je hand trouwens ook met de jeugd. Want wat bent dieren doen die eigenlijk zo naar Japan horen, nu maar op. Want er wordt weer veiling om. En dan worden we gezegd van, ja die veiling moet je weer mee doen, maar dat is niet altijd zo hè. Nou, nee, hoeft niet. Er wordt best wel goede doen verkocht, tuurlijk. En, maar je kunt er nooit in kijken. Buiten kan je doel voor mooi, maar je weet niet of er goed is van binnen. Ja? Ja. En als je doel verkoopt, zeg ik altijd, mooi ook een doel verkoopt, de jongen vlecht er goed mee, of de liefhebber vlecht er goed mee, maar je hebt de liefhebber er niet bij.
En die liefhebber kan met geen doel goed in me gaan. Maar het kan best zijn dat hij er niet meer naar me kan gaan. Nee, kan men dat ik dat in die helemaal niet wil. Dat er niks over blijft. Nee, ik kan weten dat hij precies hetzelfde doet. Ja. Ja, maar dat toch niet wil. Maar dat toch net allemaal anders is. Dat ook anders is. Dat dit anders is. Dat allemaal net wat iets anders. En dat die doel bij jou, en vraag maar goed. Maar niet zoals wie die bij elkaar hebt. Nee, want dat is wel heel belangrijk. En duif in de zorg, dat is nummer 1. Hè? Duif in de zorg, gezondheid. Ja. Goed gezond zijn, met zijn vader met hem. Ja, en daar ben je echt mee bezig, dat ging niet meer zo. Nee. En de jongens van, hoe heb je al een mooie prestaties kunnen leven met de doelman? Die jongens hebben een mooie prestaties geleverd, maar dat is ook ups en downs. Hè. De ene keer dan ging het heel goed, en een andere keer dan. Je hebt mensen die vliegen, joh, super. En het jaar erop wil ze helemaal niet. En dan weten ze ook niet wat er van komt of wat dan ligt. Nee. Ben ze het hele jaar, ben ze aan klooien ermee van, wat moet ik nou doen? Ben de kop niet goed, ben je dit niet goed, is dat niet goed, ben ze ziek? Ga je naar de veearts doen? We hebben een hele goede veearts hier zitten. Ja. Nanne Wolf. Ja, super. Een super veearts voor, ja, voor de doem. Ja. Komt ze van het hele Nederland, van heinde en verre komt ze naartoe. Nou, die heeft heel veel verstand van doen, dus die doet het ook heel goed. Nou, die man die... Door kies ze te doen, dan kijk alles nog, ik kijk de mes nog en dan zeg ja, je bekeert niks aan. Nee. Ja, maar dan heb je geen vorm. Nee. En is het eigen kweek van jullie? Puur eigen kweek of kom je ook met een eigen kweek? Meest is eigen kweek, ja. Meest wel, ja. Ja. Maar je had ook wel van buiten af? Ah, die van buiten af kopen, wie koopt wel een doel? Sommige de jongens ook wel, zeker wel. Ja. Maar, de jongens die hebben heel goede contacten met Uitschamp, daar heeft ze wat het doen van. En de jongens die hebben goede contacten met de combinatie de kaarten, oh, ja, die erin wezen, ja, daar heeft ze ook hele goede doen van die jongens. En ja, die doen het toch goed, ja? Ja. Heel goed. En dat is ook weer belangrijk voor de duivels van natuurlijk. Ja. We mannen zien Singeer ook heel gezond en stabiel rol. Ja, de gezondheid, ja, zegt alles. Want anders kun je rommel. Het is heel veel bij die doen. Dan zeg ze van dikke kop of kop, maar wat is dikke kop of kop? Dus diepe verkoppel, ja, en dan doe je, nu is je dan ornithose. Dat is dezelfde geest, ook slimmerig en verkoppel, ja, en oesten. Hebben jullie ook nog de prorhoek of is dat niet meer? Dat is niet meer. Dat is vecht, hè? Je hebt woensdag zitten ze nog wel eens woensdag bij Jandor. Jan Leusing, ja, een plugje bij elkaar, maar officiële praatboek is er niet meer. Maar vroeger altijd door, ja, bij Bos, was mooi, hè? Ja, dat was, ja, leuk. Ja, was mooi. Ja. Ja. Ja, ik vind het wel leuk, want als zondag kwam ze weer en dan had Studio Spots en zo, maar net weer Studio Spots, dat hele meurtje bij elkaar. Ja, ja, dat klopt. En... ja, soms allemaal bij elkaar in de huil. En dan was het eerst over het doel, moet je spreken, en later over de voetbal, over wezen. En dat is gewoon bij elkaar, hè? Ja, het ging toch wel met de team mee allemaal, hè? Allemaal, ja. Allemaal. Wij razen mee in de moderne wereld. Ja. Eigenlijk is het niet meer bietal. Nee, hè? Zo snel als ook alles schiet. Het schiet zo snel tegenwoordig. Ja. Je kunt er niet tegen al. Nee. Henk, het was hartstikke mooi dat we hier te gast waren. En zo hebben we een mooi verhaal kunnen doen over de hele duivensportbeweging. Ja, eigenlijk kun je wel een hele dag verder zitten. Ah, ja. Al die theorieën en materie zitten al, maar we hebben toch heel bonken nog weer voor de dag kunnen halen. Ja. En ja, ik denk dat het voor mij leuk is om terug te kijken en in alle jaren dat je actief bent. Hoe lang ben je nog tot soort blijven doen? Ja, ik ben 70 jaar, het wordt allemaal wat minder, gezondheid wat minder, maar ik kan het niet precies zeggen van hoe lang ben je nog doen. Nee. Maar het is wel zo natuurlijk. Je moet een aardbaar zijn met jeugd, of jeugd, maar jongere liefhebbers die in bestuur wilt. Ja. En dan kunnen de ouderen zeggen, ik stap op. Maar zolang als er geen liefhebberij is, veel bestuur, dan kun je wel opstaan, maar dan heb je geen bestuur. Henk, bedankt jongen. En ik wens je nog een heel veel succes. Ook met de dat hoop ik ook. En dat je functie nog lekker kunt uitvoeren. Maar dat is een goed teken, gezond blijven staan bovenal. Gezondheid. Als je gezond bent, dan kun je dat nou doen. Ja, dat kan ik. Ik probeer het ook naar te doen. Maar als er jongere mensen komen die een bestuur wilt, bij deze, kunnen ze zich aanmelden en ze maakt erin. Heel goed. De jeugd is altijd beter. Ja.